is weer vreemde midden, maar het wie kan vader door. Maar Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nee. Oh. Nou, goedemiddag al hier. Goedemiddag. Welkom op deze warme, zwitterige, plakkerige middag. Was de band weer mooi? Ja, we zijn even op Troorhuis met naar de film. Oh, wat leuk, we gaan binnen. Siska had een haatrol in een squalfilm van Onderwooi. Ik ga gelijk een interview doen met Hans. Nee. Pas daarna de clip. Du hast een overal. Wat zei je? Du hast een rol in een mooie squalfilm? Ja, Jet. Wat top. ja. Wat is jullie spreektaal? Spreektaal? Ja, spreektaal. Ja, een hele vage combinatie tussen Nederlands en Engels vaak. En Duits en Spaans. Ja, precies, over het algemeen. Bene. Bene. Molto bene. Bene. Weet je niet. Mevrouw. You look very famous like this. Do I? Yes, you have an international look. You know? Really? Really, really. But you do too. Oh, thank you. Thank you. You're wonderful audience. Charles, hè? Wij zijn ook Facebook-vrienden. Ja, we zijn ook Facebook-vriendjes. Je volgt me aardig. Is dat zo? Ja. En jij mij ook of niet? tuurlijk volg ik jou. Oh, nou kijk. Het was gewoon een boze jongeman. Ja, een beetje zo'n rocker, weet je. En dan later ontdek je wat je allemaal hebt overgestaan. Voor mij was het altijd, dat was de meisjeskant. De meisjes zijn dol op teksten en zo. Oh ja? En dat idee heb ik. Ik ook wel, maar heel andere teksten en zo. Wat is te letten hoe je dat om op een tape te maken? Is dat makkelijker of is het net? Nou, het is net makkelijker. Nee, het is best wel moeilijk eigenlijk. Prima, super, mooi, dank u. Rich, ik wil je even overvallen. Ja, Rich. R-I-C-H. Even beeld stil, ja. Jullie zijn? Rich. Rich. Ja, ben ik hoor. Ja, dat is hij. Ja, ben je rijk? Ja. Rich en? Hein. Maar je bent rappers? Regina? Ik ben een rapper, dit is een gitarist. Straks even een interview doen, maar even, want we moeten even die Oké, goed. Hi Ruud. Vertel. Wie ben je? Waar kom je vandaan? Nou, ik ben dus Ruurt Woltring. Ik ben 30 jaar oud en ik kom uit Leeuwarden. En wat kom je doen bij Noorderwien Live? Ik kom hier 3 nummers uitvoeren. 2 van mezelf en 1 bestaand nummer. En hoe is dit zo tot stand gekomen? Nou, want een kennis van mij, dat is toen ik nog op de Paperclip werkte, een copyshop in Stiens. Toen kwam ik daar een kennis tegen, Bob de Boer. Die kwam heel vaak bij ons dingen kopiëren. En later kwam ik hem ook nog tegen bij een concert van mijn 9 jaar oudere nichtje Marielle Woltring, oftewel Lavalou. Lavalou? Ja, en die Bob die zei toen tegen mij, misschien kan ik wel voor je regelen dat je een keer in Noorderwien kunt komen optreden. En ja, zo geschieden. Ja, nou moet ik iedereen interviewen van Willem. Willem? Ja, ik moet iedereen interviewen. Waarom? Ik moest het hele koor interviewen, zei je, want je hebt al een mooie zeemansstory. Ja. Wat is jouw taak geweest op zee? Of nog steeds? Ja, ik ben een zoon van een oud skipper. Ja. En ja, dat is eigenlijk mijn historie. De zoon van een oud skipper? Ja. Dus, echt een schoentjeskipper. Pappenlepel Inge? Ja, zal ik je het stellen. En waar wie de oud skipper? Dat wie Gerben bij het. Deze jongen met pensioen. En nou, wie het zeemanschool? Ja, van het begin al. Gepassioneerd jongen. Ja. Van het echte zeemanslied. Ja, bij een mooie vestjes al je zelf maken. Nee, dat hak ik in de gaten. Ja. Dat vond ik nu juist fantastisch. Ja, een beetje apart. Daarom moest ik het hele koor interviewen van Willem. Ja, nee, doe dat maar. Dat Dus is een beetje ik ga nou weer. Meneer, jou binnen. Sloot. Slot.
Dat is Grunnings. Nee, Fries. Ook Fries? Ja. 50 jaar garnalenvis Het geweest. is net een 50 jaar garnalenvisser. Ja, van Leerders kwam op zee. Maar ik ga net garnalenvissen, is wel een apart vak. Ja, zeker. Sjong weg hoor, hè? Ja, van alle bel, hè? Ik probeer te luisteren naar je nummer. Dat het dak van een huis was. Nou, je kunt hem gewoon zien op de YouTube. Ja, dat is heel fijn. Maar ik ben het wel met je eens. Over het plunderen. Maar ik begrijp sowieso niet wat ze met de aarde doen en dat ze hem helemaal leeghalen. Maar ja, hij moet gewoon 5 miljard meebrengen. Dat praten we gewoon een stuk gemakkelijker. Desiree. Ja. Hi. Desiree. Hallo. Desiree. Jij bent hier vandaag met Hans de Boy. Ja, dat klopt. En we hadden net een heel leuk gesprekje. Ja. En daar wil ik wel even op doorborduren. Dat mag. Want jij bent een fanaat als het gaat om social media, om jezelf goed neer te zetten via de social media. Ja, je kan er toch niet meer omheen, heden ten dagen. Het is gewoon het beste marketing tool vind ik het momenteel. Je kan beter geen website hebben en wel hele goede social media, als wel een website en totaal geen social media. Ik heb bijvoorbeeld geen website voor mezelf, alleen maar social media. Ik ook niet. Nee, nou doe je het goed. Oh. Ja. Hey, maar jij werkt ook voor een platenmaatschappij. Ja, Red Bullet, de platenmaatschappij die ook de nieuwe single voor Hans de Boy uit heeft gebracht. En voor Red Bullet en ook onze muziekuitgeverij Nada Music doe ik eigenlijk alle social media uitingen en persuitingen en alles wat erbij hoort. Live gaan tijdens interviews met Hans mee en dan live op de pagina, live via Instagram. Dus dat is wel een goed ding, dat je gewoon live gaat. Ja, live video's überhaupt, Facebook en dus ook Instagram, want dat hoort tegenwoordig allemaal bij elkaar. Ja, kan ik dat aan elkaar koppelen? Ja, dat kan je doen. Is niet heel erg verstandig om het echt aan elkaar te koppelen, zodat Facebook en Instagram dezelfde posts weergeven, maar het is natuurlijk wel van elkaar. En Facebook wil juist heel erg de video promoten, want ze zijn bezig om echt wel de concurrent van YouTube te worden. Dus alles wat je met video doet op Instagram en Facebook wordt extra geboost door het bedrijf. Ja, ik ben even boeken en het gaat nou even uw lied. Ja, toch? Jazeker. Ja, dit is Elske. Ja, Elske. En? Boa. En Boa. En Jim gaan nummer instuurt van lied. Ja. En dit is Alice, Pieter en Willem. En samen heet het jonger, hoor. Peter. En samen ben je hem jonger en Jim gaat ook een lied instuurt. Ja. In Stellingwerfs. In Stellingwerfs? Ja. Ja. Oh. We binnen één. En Jim gaat min Fries. Ja. En hoe heet Jim die? Bloejesteen. Jij bent dus Rich. Ja, ik ben een rapper. Een rapper. Ja. Maar hoe lang ben je aan het rappen? Nou, 15 jaar? 16 jaar? 15 jaar? Ja. En heb je ook al Leuke wat? leuke muziek gemaakt waar je zegt van hé, daar ben ik best wel een beetje verder mee gekomen dan dat ik ooit gedacht had? Ja, we hebben 15 jaar geleden een album opgenomen en die ging wel lekker toen. En toen heeft het heel lang stilgestaan en nu ben ik alleen verder gegaan. Dus het is voor mij een nieuw begin. Waar zat je toen in? RSF. RSF. Dat was een hip-hop formatie was dat. Oké, toen was het echt helemaal in de hip-hop scene. Ja. Maar nu dus opnieuw? Nu alleen, nu moet ik opnieuw beginnen, hè? Maar jij bent met een gitarist? Ja, ik heb een gitarist erbij voor de live shows. Oh, hij is niet altijd erbij. Nee, ja, in de studio wel, maar normaal gesproken sta ik alleen live. Maar hoe vind je dat? Alleen staan? Ja. Is wennen. En, Ja. wat vond u ervan, meneer De Vries? Prachtige middag. Prachtige middag. Heel kleurrijk. Mooi. Prachtige bands. Nou, dit wie Noorderwien live. Backstage vlog. Mijn naam is Regina Bijlsma. En een hele goeie weekend. En onthoorde keer bij Noorderwien live. Toedeloe!